Hallo, dus ik weet niet of dit een video apart is of bij een vlog, dus hallo. Ik ga weer reageren op Slimste Mens, op de Slimste Mens, heel mijn ervaring. En ik ga ook vertellen, het was met Anne-Laure, met Alexander en met Acid. En toen ik die naam hoorde, ik wil echt toegeven, ik was helemaal aan het flippen toen ik de naam Acid hoorde. Voor de mensen die niet weten wie de Acid is, Nathan, denk ik. Letterlijk iedereen weet wie dat is. Ik was trouwens ook vraag 9, maar ik had in mijn hoofd dat ik vraag 90. Ik weet niet waarom, ik had echt in mijn hoofd dat ik vraag 90 was. En ze waren bezig en opeens ik zag overal een foto van mij op al die schermen. Omdat bij het publiek, als je dan aan randen, zo overal tv-schermen. En ik zag daar overal mijn kop op, mijn gezicht op. En opeens hoorde ik mijn naam, dus ik dacht, shit, vlug mijn mondmasker af. Omdat iedereen moest een mondmasker dragen. Maar ik mocht hem afdoen dan voor even te spreken. Dus ik had dan vlug mijn mondmasker af en aan die microfoon nemen. Omdat er lag een microfoon naast me. Dat was wel even stressen, dus ik was er niet echt helemaal bij. Acid is natuurlijk mijn favoriete YouTuber, maar ook niet geheel onbekend is Nanu Philips. Nanu is ook van West-Vlaanderen, nog maar 14 jaar, en heeft al 575.000 subscribers op haar YouTube-kanaal. Al dat volk weet ze naar haar kanaal te lokken met ASMR-video's. Ik zou kunnen uitleggen wat dat is, maar we gaan even kijken. Ja, ASMR. Ik voel een doevraag aankomen. Jullie krijgen alle drie een voorwerp en jullie moeten proberen de beste ASMR te maken met jullie microfoontje. En wie dat het beste doet, wint 10 seconden. En wie beter om daarover te beslissen dan Nanu Philips? Dat was zo awkward dat moment. Er stond zo'n spot op me. Ik had zo warm en door die make-up zag je allemaal zweet. En dan iedereen klapte zo lang en ik zat daar zo awkward. Het was zo lang geklapt. Nanu, welkom. ASMR, waarvoor staat dat precies? Of wat is dat precies? Autonomous Sensory Meridian Response. Ah ja, oké. Okay. Een van jouw filmpjes 6 miljoen keer bekeken. Ja. Ja. Ongelooflijk. Ga je nog tips geven voor een ASMR? Fluisteren. Ja. Heel stil zijn. Wat het dan nog is? Heel stil zijn. En dan nog dat tikkie zo, tikkie door. Die beven zijn zo zot als nog. En ja, tikken inderdaad. Jawel, we zullen zien hoe ze het vanaf brengen. Hè. Dat zijn alle voorwerpen die je mag gebruiken. Dus je hebt keuze tussen een appel, een glazen fles, twee ballonnen, een verfborstel of een zak. Ajuinen. Ik wil eerlijk toegeven, die voorwerpen, sommige dan, waren oprecht goed. Kies maar. Mijn assistent zal het komen brengen. Oh. Graag. De zak ajuinen. Zak ajuinen. Oké, okay, ja. We gaan eerst de andere nog laten kiezen. Acid, wat kies jij? De ballon. De ballon. Oké. Okay. En Alexander? De appel. De appel, mooie de keuze. De assistent komt het nu brengen. Applausje voor de assistent. Mag je dat nu al opblazen of moet ik... Ja, blaas hem op, jong. Blaas hem op. Ja, blaas maar op, maar dan moet je hem... Blaas hem niet kapot, hè. Oh. Ja. Oké. Okay. En terwijl Acid zijn ballonnen opblaast, en dat zeer goed doet, mag Anne-Laure beginnen, hè. Met ASMR. Zeer goed, zeer goed. Ja. Ik denk echt dat zij ofwel iets maar al keer heeft gehoord, ofwel de stiekem ook een keer heeft geprobeerd of zo. Ik weet niet, maar ze deden het oprecht zo goed. Acid. Ik denk dat, dat het wel duidelijk was waarom Acid niet echt is gewonnen bij deze ronde. Oh,
Alexander. Ja. Ja. Dus, fantastisch gedaan van alle drie. De jury heeft niks te zeggen. Het is Nanu die moet beslissen. Ja, ik vond het allemaal echt supergoed. Die ballon was een beetje superleuk. Maar grappig. En ik denk dat de Ajeunen toch wel het best waren. Zo het kraken wel allemaal supergoed gedaan. Dus ja, 10 seconden gaan naar Anne-Laure, ja, denk ik. Ja. En Nanu, heel veel dank voor de tussenkomst. Jullie bedankt. Ja? Nee, nee, ja, ja. We gaan naar vraag 10. Oké, dat was het. Ik vond het zo leuk om te doen. Ik had wel echt heel veel strijd. Ik vond het ook super cool dat. Ik heb echt heel veel verteld over Ancient, eigenlijk, besef ik me net. Ik vond het cool dat hij me herkende. Want ik denk dat hij ook ergens tussen de vragen in zit. Ik ook dat hij me ergens van herkende. Maar ik wist niet direct van waar. En ik dacht, oh. Laura had de zak ajuin gekozen, Alexander had de appel en ik had de ballon. Omdat ik serieus dacht van een ballon, daarmee kan je sowieso wel een leuk geluid maken voor ASMR of zo. Kan je wel iets cool mee doen. Yes. Ace it. Ja, ik had dat altijd een beter hangen. Yes, ik dacht echt, de ballon is misschien wel een goed idee. Het ging ook echt een goed idee zijn als je er bijvoorbeeld had op getikt. Of wat kan je er nog mee doen? Ik denk als die gewoon leeg was, kun je daar ook zo'n beetje in knijpen en al. Maar hey, Nanu, als je samen ASMR-video wil maken, let's get it, man. Ik ben niet aan het fangirlen, wat? Maar ja, dank wel voor het kijken. Doe een blog op je mocht. Als je het leuk vond, maar niet. Als je het niet leuk vond, laat ik een abonnee voor mij. Doei doei!